fantastisch. Ja, geen woorden voor. Machtig mooi om te zien. Ik ben altijd iets support en nou, dit spreekt helemaal van support. Je bent echt een soort meisje, hè? Echt bizar volle mensen. Nou, je weet nog dat bij de opening van de Paralympische Spelen, toen klonk er de heroïsche song van David Bowie. We can be heroes. En als er één hero is, één held, dan ben jij het wel. Zilver op een 500 meter tijdrit. Fantastisch. Doe best van u een inspiratie. Hoeveel complimenten kunnen mensen scoren? Ja, nou ja, dat alle wat er zijn is ging ik zeker doen. En dat ben woorden die ik alleen maar mooi zou nemen in de komende 4 jaar richting Rio. En ik denk dat het hele mooie woorden binnen waar ik mezelf hou vast aan Jankin.